ManPin wil een drastische wijziging. Dat was gisteren tijdens de behandeling van de begroting 2026 in de Centrale Commissie van de Staten duidelijk. Toen kwam parlementslid voor de ManPin, Suzy Camelia Reumer, aan het woord. Voormalig premier, voormalig minister. En volgens haar verkeert het land in een serieuze financiële crisis, waarbij zowel de Belastingdienst als de financiële sector van het internetgaming grote problemen kennen. Het gaat om serieuze zaken en ze heeft heel veel vragen gesteld. Ze heeft ook heel veel vragen gesteld over de begroting, die volgens haar op heel veel punten onduidelijk is. Zo staat er bij de post onvoorziene uitgaven een bedrag van 45 miljoen. Maar is dat nog steeds onduidelijk waar dat uit bestaat. En ook geeft ze aan dat de laatste goedgekeurde jaarrekening van het land uit 2019 dateert. Dat betekent dat er geen jaarrekeningen zijn voor de jaren daarna. De huidige nationale begroting is dus als een huis zonder fundament. Ze wil de jaarrekeningen zien en ze wijst er nog aan dat Curaçao zegt niet van Nederland afhankelijk te willen zijn, maar dat er toch heel veel geld wordt geleend vanuit Nederland. In 2025 werd 100 miljoen geleend, volgend jaar wordt dat 185 miljoen, het jaar daarna 190 miljoen en ook in 2028 en 2029 wil de regering blijven lenen. En daarover zegt Camelia Reumer: hoe kan men dan zeggen dat dit geen afhankelijkheid is? Als het zo doorgaat, zal de auto genaamd Curaçao met iedereen erin tegen een muur rijden.